Goedemiddag, dames en heren. Mede uit naam van het bestuur van de VVV heten wij u allen hartelijk welkom hedenmiddag 7 mei 1950 op het gemeentelijk sportpark bij deze derde wedstrijd om in de kampioenscompetitie. Een bijzonder welkom richten wij de Amsterdamse gasten van hedenmiddag, de bestuurderen, de spelers en hun echtgenoten en de scheidsrechters van hedenmiddag, de heer Dick Nijs. Bovendien begroeten wij de leden van de keuzecommissie van de KNVB. Hier volgt een oproep. Wil er zich een timmerman melden in de bestuurskamer onder de hoofdtribune in verband met enige reparatie aan de tribune van hedenmiddag? Een hamer is aanwezig als mede een assortiment spijkers. En dan volgen hier de opstellen van de beide elftallen van hedenmiddag. Te beginnen met de gasten. Ajax, Leentvaart, Pothars, Beumer, Van der Hoeven, Van der Hart, Stoffelen, Fischer, Christ, Michels, Bruins, Dreger en dan Heerenveen, Volkstra, Jan Enstra, Van der Laan, Boshaar, De Jong, Molenaar, Ploeg, Jongman, Brandsma, Abelenstra en Germ Hofma. Wij hopen weer met u op weer een sportieve strijd deze middag.
wil de heer Wildstra zo spoedig mogelijk naar huis gaan, aangezien zijn zoon op het punt staat geboren te worden. Buitenspel. Mooi schot, mannen. Maar we moeten op offside denken. Moet een spul. Ja, edelachtbare. Maar het zijn dus uiteindelijk de regels die het bepalen. Dus deze manoeuvre vertegenwoordigt nog niet een geldig doelpunt. Mijn schoen ben haast weer kapot. De noos. Mien nog net. Hé, Abe. Mem zei het op zich krijgt. Maar wij voetbal in. Hij krijgt geen opslag. Misschien krijgt hij wel een ontslag. Waarom? Omke ziet ze jou raap ontslag kringen. En Omke ziet ze bonte boksalariskwatting. Ja, omdat hij ambtenaar is. Hij is geen ambtenaar. En wij kennen het u nog vertellen. Jan van Omke Tjibbe had wel voetbalskwam. Omke Tjibbe had wel centen. Ja, voetbalskwam. Echte voetbalskwam. Met proppen en fiets en alles. Hé, Abe. Ja? Moschen. Op de vliering. Laks gewoon. Hij ziet laks gewoon van de trouwen. Niks in mem, zei ze. Tuurlijk net. De hak is te glad. De speakers blijven zitten. Wat binnen de proppen? Voetbalskwam met proppen. Hey! Molo, Tim, mijn vader had opslag gekregen. Een kwartien in de weken. Hij heeft voor mij een bal gekocht. Een neeënbal. Een echte leren met een veter. Ik ben Web Bakhuis. Ik ben Gees van der Meul. Ik ben Piola. Ik schot de bal uit. Ik sta vrij in de middencirkel. Wim, ik zorg dat je op buitenspel steest. Ik zet de bal net. Ik loop droog het buitenspelpositie. Ik passeer die man. Door de poorten, door de vetten. Door de bien. Er staan er wel 10 meiden aan de sideline. Ik scoor! 1-0. We staan ervoor. Wij winnen. We staan op kop.
Wij kregen een medaille. Een oorkonde. We winnen de beker. Wij promoveren. We worden kampioen. Al die meiden die zwaaien naar ons. En wij zwaaien terug vanzelf. Oh ja. Ja. Wij komen in het eerste. Daar zitten we dan in. En we komen in het districtselftal. In het Bonselftal, de Zwaluw. En we komen in het Nederlands elftal. Oh ja? Ja. En wij blijven vrienden. We blijven vrienden. We blijven maten. Kameraden. Aber. Een broertje. Jouwe. Vieren. Elke. De boer. De boer. Zag het hoeven je hem nou echt weer net te draven, bange schieters. Het is de koningin net. Wat vervult de harten der Nederlanders meer met vreugde dan een feestelijke gebeurtenis in ons koningshuis? Duizenden, tienduizenden landgenoten zijn verzameld in de hoop op een feestelijke tijding die een eind maakt aan zorgelijke jaren. Landgenoten, wij, Wilhelmina, koningin der Nederlanden, staan voor u als uw vorstin, maar ook als moeder. Het is met trots, met blijdschap en met het volle vertrouwen in de toekomst van ons vaderland, dat wij nu kennis mogen geven van het huwelijk van onze dochter, kroonprinses Juliana, en haar verloofde, de heer Bernard van Lippe-Biesterveld.
Hier valt voor de heer Weijer. Wil de heer Weijer zich naar de kaartjescontrole begeven? De heer Spijker en Van der Vouden staan op de kaartjes te wachten. Scheids, ik heb wat gebroken. Nee, dat is huis geen geintje, scheids. Ik heb echt wat gebroken. Kom maar kijken. Mijn bril. Hij kijkt altijd al slecht, maar zonder bril moet er echt een geleidehond het veld in verjopen. Nou, niet geen kat, hè? Let op mijn woorden. Straks zullen ze het nog vaak hebben over het beroemde brilletje van Joop Stoffelen. Scheids, hebt u pleisters bij u? Pleisters. Nee? Nou, dan moet ik toch echt even de dokterraad gaan plegen. Even avanceren, dan kunnen we door. Moet je de trein halen? Met onwillige honden is het slecht kerseten. ...1938. De jonge sportsman ontplooit zich onder de hoede van hen die boven hem gesteld zijn... en wendt als volwassene zijn beste krachten aan in dienst van zijn team. Maar ook in individuele sporten excelleert hij. Team! Ach, smeerlapper. Die krijg hem terug. Tim, hoe laat is het? Oh, lekker meisje. De klok, Tim. Dat in mijn hemd. Hoe kom je met mijn hemd? Hé, Tim. Tim, als je niet op een goal gaat, dan ga ik keepen, hè? Heet dat in mijn nieuwe broek? Mollo, pingels neem. Niet duiken met mijn netsische broek. Oké. Nou, hier. Hier die broek. Dan neem ik de andere goal. Hé, daar hangt mijn fiets. Hoe komt mijn fiets daar? Aber, hoe komt mijn fiets aan de goal? Hé, dat is mijn broek. Tim, wat doe je met mijn broek, Tim? Vrijgezellenknopen, Wim. Vrijgezellenknopen. Jongen, Ja. wat ben je ook een smeerlap. Oh, wat trainen we weer mooi niet? Altijd. Vroeger, nu en later. Altijd ontstaan successen door lichaamstraining en geestelijke training. Een samentrekking van alle krachten op het gestelde doel. Bezoekt trouw 2 maal weeks de trainingen en de wedstrijdbesprekingen. Traint naar jullie beste vermogen. Staalt jullie spieren in regen, wind, hitte, koude en sneeuw. Al jullie jonge kerels hier streeft maar naar 1 ideaal. Het hooghouden van de naam van de club. De blauw-witte kleuren van de vereniging te verdedigen. Word sterk van lichaam en geest. En bedenk dat nooit een enkeling, hoe goed ook, de tegenstander kan verslaan. Een enkeling de tegenstander kan verslaan.
Wat zegt hij dat weer mooi niet? Ja, ja! Pak ze, potverdomme! Pak ze, potverdomme! Wij strijden voor de club. Wij zijn een team van noeste, sterke kerels. Wij vechten voor elkaar. Wij verdragen het dat een ander een zwak moment heeft. En wij lopen zelf al liever 1 stap sneller dan dat wij gaan lopen schimpen. Vrienden, ik spreek tegen jullie van hart tot hart. Wij zijn idealisten. Een Frans soldaat vocht ooit zo moedig tot zijn laatste ademtocht, omdat hij dacht dat de overwinning van hem afhing. Wel, voetbal met die gedachte spant jullie in tot het uiterste, van de eerste tot de laatste minuut. En het succes zal zijn zoals wij dat zo gaarne zien. Doelpunten van het zuiverste kaliber en de erepalm van de overwinning. Ja! Toegaan! Bliksem! De beren gaan op! Bliksem, de beren gaan op! Mollo, beste jongen. Wij bedrijven de nobele voetbalsport, niet het vierljeppen. Zo mag ik het zien. Kameraadschap. De belofte van vrienden om zich in te zetten voor een hoger ideaal. De hoogste sportieve eer voor de vereniging, voor de plaats, voor de provincie. Wij pakken ze al hier. NEC, Achilles, Veendam. Be quick. Be quick ook? Met een Henk Plenter, met een meester E.J. Buller. Be quick ook. En Forward met die hoge heren uit Groningen. Maar daar zitten allemaal dokters en advocaten bij en misschien een dominee. Moet niet nou van ons verliezen doen? Wij zijn maar arbeiders. Ja, nou en? Wij pakken ze, Abe. Jongens, ik wil een afspraak met jullie maken. Ja. Vrienden, Pickwick heeft zijn beste tijd gehad. De groei en de bloeiperiode van de Groningers is voorbij. En als jullie met de hand op het hart verklaren achter mij te zullen staan, dat ik kan rekenen op jullie trouw, jullie toewijding, jullie inzet en jullie liefde, dan jongens, dan zullen de komende 5 jaren van ons zijn. Ik reken op jullie. Pak ze, potverdomme! Wij winnen van Forward en Pickwick! Wij worden Noordelijk kampioen. Wij doen met in de laascompetitie. Wij worden Nederlands kampioen. We winnen van Ajax. Oh ja? Ja. Dat gaat wel hier aan, hè? Die komen helemaal uit Amsterdam. Ja, als Jim ze erin stoppen, ik hou ze eruit. Allemaal, altijd. Ik trap de bal uit. Maar ik loop er terug uit buitenspel precies. Ik jou een paas op A. Omdat ik een gat voor jou trek, Abe. Een reus. Een lichaamskijnbeweging. Nog een lichaamskijnbeweging. 20 meter. Links, rond het strafschopgebied. Keeper verwacht de voorzet. Boogbal. Zit erin. Goal. Hey! Jongens, ik vertrouw op jullie.
scheidsrechter. Dat is onsportief. We zijn qua sport in 2 kampen gediverseerd, Abe. Zo'n individueel wegtrappen van de bal is een extensus van de doelstelling. Als collectief niet meer goals tegenkrijgen. Het is onsportief. Het gaat om de doelstelling. In het Nederlands elftal zijn we kameraden. Nu zijn we opponenten, vijanden. Abe, zal ik je geheimpje vertellen? Maar houd het nog even onder de muts. Voetbal is oorlog.